Ja, goedemiddag. Ik wil het eigenlijk vooral hebben over wat oorlog met mensen doet. Want als het eenmaal vrede is, is de oorlog nog niet voorbij. Mesdag op de Balkan. Ze waden door bladgoud in rokkostuum. Luie kraaien zijn het, die niet talen naar hebben dingen. Het enige wat blinkt is de zon op hun gepekte veren. Het vliegen zijn ze verleerd, hun koppen onder de hoofdbedekking ogen moe. Ze doorlopen een andere tijd als in het blikveld van mesdag, slenteren door een ander heden, hun bijltjesdag verleden. Eeuwenlang is de straatweg naar zee die zij plaveien met hun slome tred. Ze blijven bij elkaar tegen de wind. Er zijn straaljagers die hen inhalen, wijfjesmeeuwen met overhangende vleugels. Zelfs de bomen maken meer vaart. Ze vlijen hun verlangens neer tegen rugleuningen, staan rechtop in hun oud zeer. Maar waar de tijd geen vat op heeft, kan hen niet meer deren. Oorlog is achter de heg, aan het einde van de straatweg hun zee. De golfbreker zal spijlen in het hoofd, terwijl de zieke generaal voor het tribunaal hun beul, hun jachtopzichter, tot levenslang met afgebonden vleugels het bloed van de muren likt. Na de storm. Als de angst voor de binnenwereld nu eens niet met je aan de haal gaat, is buiten de lucht te open, zomerzon prikt. Je was vergeten hoe licht het kon zijn en verdraagt het niet. Het schuurt langs de vele lagen die je hebt aangetrokken tot ongenaakbaarheid. In het hoge gras kunnen ze je niet vinden. Je beveelt het fladderende hart te gaan liggen. Wat moet je met al die rondvlinderende schoonheid? Er is niets te vrezen, behalve de afwezigheid van medailles en erehagen. En dat in plaats daarvan de receptioniste je naar de volgende muur verwijst. Er is niets te bevechten, behalve het maanlicht en de al te krakende wijd open deuren. En dan het immer geladen lichaam in de soldatenstand. Bij onbewolkt weer keer je op het strand iedere zandkorrel om. Het knaagt in iedere cel. Dit lieve leven is niet te doen. Je maakt je op voor om het even welke strijd. En dan tot slot mijn persoonlijke beleving van vrijheid. Wat vrijheid is. Het is het ontbreken van tralies in je hoofd en helder zicht. Het is voelen uit welke hoek de wind waait en met je neus de tegenovergestelde richting volgen. Weten waar de valkuilen zijn en doen alsof je neus bloedt. Overleven in kelders en het daglicht niet schuwen. Het dagelijkse manna met open armen ontvangen in het volste vertrouwen dat het niet giftig is. De gast verwelkomen die een bomgordel draagt en er zeker van zijn dat hij op het laatste moment toch niet afgaat, omdat de dader zichzelf straft door nalatigheid. Door mijnenvelden hinkstap springen omdat je de keuze hebt waar je je voeten neerzet. Je pen slijpen om je doodsvijanden met woorden in plaats van messen te lijf te gaan. En vooral niet te trillen als een veertje als de loop van een geweer op je gericht wordt. Het is de geest die op de juiste leest geschoeid ook als roepende in de woestijn kan overleven. Het is het open vizier, het zeggen ik hou van jou en niet bang zijn voor het bloeden of de blauwe plekken. De vrijheid van Jolies Heij.